is weer een nieuwe Drabhoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs weermeidje en Druppel. Goeiedag, leef luisteraars, daar zijn we weer inderdaad met weer een nieuwe Drabhoed, de podcast van Druppel en het Limburgs weermeidje. We hebben het over de weekenden van 12 juni aan 19, 20, 21 juni. Vaderdag. Volgende week? Ja, het tweede laatste weekend is het zondags Vaderdag. Oh, kijk eens aan. Geweldig. Nou, hoe gaan we het over hebben deze keer? Belastingbrieven. Shake. Nee, niet over de belastingen. Ja, maar iedereen krijgt weer de definitieve aanslag terug. Ja. Dus daarom ook allemaal liedjes die over geld scholen. Liedjes over geld? Ja. Moneten? Ja. Knabben? Ja. Of zo gaat het? Ja. Dat zijn echt de Limburgse uitdrukkingen, hè? Ja. Of Dus, ik ben caption, ik heb geen geld meer in de tasje. Dat hoort ze ook wel eens. En eigenlijk, de belasting. Hoe ging het vooral van de bokkeriers over? over belasting. En hoe ging let in onze podcast het vooral van Torren over? Over de belasting. Hè? Dus. Het toegemetselde vensteren. Ja. Dus die belasting, die veroorzaken heel geld, hè. En nog immer, hè. Ja. Want we zijn er allemaal niet blij met. Maar ja, goed. Het hoort nou eenmaal erbij, bij het systeem van dit lijntje. Ja. En dan ben ik eens benieuwd hoe dat gedichtje dan over gaat dit keer. De blauwe brief. Het jaar is nog niet goed en wel begoos. Net bij en komen van de bubbels en de dreugwoos. De komst terug van een werkdag. En gelijk bij de voordeur krijgt ze een knoop in de maag. De klep staat open en er stuk gaat blauws uit. En weg is de glimlach op die snoet. De verluipige aanslag voor het nieuwe jaar. En die van vorig jaar staat digitaal ook al bijna klaar. De blauwe brief voor sommigen zeer welkom, maar anderen die draaien de maag een beetje om. Dat klopt. Sommigen die vinden het al spannend, hè. En ja, dan, die weten dat ze het terugkrijgen. ja, dat. En dan kan ze zich ook gaan permitteren, hè. Ja. Christen gaat terug, dan kan ze zich gaan permitteren. En wat zeggen ze dan? Hey, het het gebrand? Ja, het het gebrand, hè. Dat zeggen ze dan, hè. En dan ga je ook eens eerste liedje over. Het het gebrand. Door het dorp op een oud fietsje, rammelen spakbord en met afgesleten been. Toen hoorde ze hem van Wietsel en dan wiste, haar dokter Wiel, dat geeft me dan van alle kijn. Maar nu ineens neffen wilde en het ganse dorp zet, zou het zijn dat Joep misschien de loterie gewonnen heeft. Chic kostuum en eigen miets met wie het zit. Dus zo gauw is met hem zuid, dan ruikt me dit. Hey Joep, het het gebrand. Hey Joep, het gebrand. Vroeg iedereen hoe in het dorp hij hem kent. Hij stond niet overal bekend als armoedzeier. Nu vlucht de cabrio en het door chique kleier. Maar omdat er niemand is, hij let wie of dat kent. Vroeg iedereen en nu, hey Joep, het gebrand.
zullen soms, nee dat zal je nooit staan toch. Maar wie zit dat dan? Wij zijn ons eens bescheid. In het caféke op de hoekie, nee du geloofst het niet, ja echt. Steekt joep en geef het ene naar het angerentje weg. Nog immer weet geen mens wie je eraan komt. En wie het kan dat hij nu in de centen zwemt. Hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, heeft het gebrand. Voor iedereen doe in het dorp weer een kind. Hij stond niet overal bekend als Arnold zei je. Nu vult het cabrio en het er chique kleien. Maar wat er nemens is, hij weet wie of dat kent. Voor iedereen en nu, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Hey joep, hey joep, hey joep, heeft het gebrand. Iedereen kent wel zo een met wie wij dan de vraag ontsteekt. Wie er aan komt en worden het van tijd. Het het gebrand. En het hier ook gebrand bij dat Limburg gevoel. Ja, door de belastingsbrief kom ik eigenlijk op het volgende thema. Want ik ga een oproep gedaan op Facebook, hè, of u me toch het over wou vertellen. Maar daar reageert niemand op. Ik kreeg wel verschillende duimpjes, maar niemand schuift er antwoord op. En toen heb ik mijn vriendje AI eens gevraagd of eigenlijk Limburgers meer achter de deur houden dan de rest van Nederland. En dat is warempel zo. Schijnbaar houdt de veer toch meer achter de deur en zijn veel minder open naar de buitenwereld toe als bijvoorbeeld boven de rivieren. En dat komt eigenlijk doordat we hier veel meer sociale controle hebben. Dat komt door onze cultuur, de geschiedenis van de regio. Bijvoorbeeld, ja, je bent bang als je uitkomt dat ze niks te besteden hebt of dat het in het gezin is gebeurd, dat ze niet meer bij de vereniging mocht meedoen, dat ze wordt uitgesloten. Oh zo. Dat is hier natuurlijk veel meer als in grote steden of ja. Maar is het een soort schaamte dan? Ook een soort schaamte, ja. En daar praat men niet over. En het is ook een beetje het mijnwerkers-DNA, hè. Van niet zeuren, maar doorgaan. En die dachten ook, want ja, de koel, die wordt hier ook beheerd door de heren van boven de rivieren, hè, de overheid. Dus die hebben sowieso zo gehad van ons problemen lijken er niet bij de hoge heren uit de Randstad, hè? Dat deed men niet. Ja. Dus en dat is eigenlijk ook nog immer eigenlijk op andere overgedragen, op de kenger, op de kleinkenger, hè? Zo gaat dat weer, hè? Want ja. En eigenlijk zei ze van ja, als het achter de deur blijft, betekent het wel dat de families zich onderheen helpen. Dat gebeurt wel vaker. Ja. Hè? En er zijn dus ook wel uit loyaliteit dat tot niks gezegd wordt. Hè? Of bang dat de familie het invult. Dat is hier ook veel erger in het zuiden. Het bleek ook dat we toch wel verschillende zorgvermijders hebben. Hè?
Zorgmeiders. Ja. En dat is toch ook anders geregeld als boven de rivieren. Want boven de rivieren hebben ze meer te maken met andere gelovingen of zwervers, die zorgmeiden. Maar hier heeft het vaak te maken met schaamte door geldgebrek, dat ze zich niet hoog genoeg kunnen verzekeren. En daar spreekt men ook niet over. Dus dan hult men de kop omhoog en deed net of niks aan de handjes. Ja, en dat is hier toch wel typisch gaat voor deze streek, veel meer dan in de rest van het land. Ja, bijzonder vooral. Ja, dus, en dan moet ik wel nog zeggen, dat het ondertussen ook natuurlijk de hulpverleners bereikt. En die draaien het verhaal nu op. Ze hebben de hulpverleners eigenlijk getraind om signalen op te vangen, bij de lui. En dan doen ze de rollen omdraaien door tot hun de melding doen. En dan krijgt de familie of de persoon niet de shout van, ik heb dat naar boete gebracht. Ja. Maar de hulpverlener is dus, daar vangt signalen op. En dat zei bijvoorbeeld tegen zo iemand als Veilig Thuis of zo. Van, gang toch eens kijken. Want uit het vooral bleek dat. Ja. En ja, dan krijgt inderdaad zo'n familielid of een ganse familie niet de shout van een buurtgemeenschap of van mensen die kort bij hun staan. Want ja, dat speelt een beetje. Ja. De brengt het niet naar boete. De dijs is niet verraaien. Ja. Goh. Nou. Ja. Dan dat naar aanleiding van een blauwe brief. Hè? Ja, met de belasting, hè. Door de eeuw word je enige gespeeld en inderdaad, lui angstig gemaakt of inderdaad, zo schaamte en weet ik wat allemaal. Nou, wil ze er meer over weten? Nou, dan moet ze ook maar eens in de geschiedenisboeken duiken van de belastingen. En dan gaan we natuurlijk weer met een liedje. Ik heb hier mijn computer, dat is het eigenlijk gewoon zo, maar ik weet wat het is. Los Lepos. Werken voor dat beetje geld. Want eigenlijk blieft dat niet veel over. Schravelen en schoeften. Schravelen en schoeften, ja. Daar gaan we, Los Lepos.
sleep mich dan door de zon heen. Lig de ganse dag in bed, want morgen moet ik weer. Jij maakt heel gelukkig. Jij maakt heel gelukkig. Werken voor dat beetje geld wordt dat van Los Lepos. Maar de kans natuurlijk voor een beetje geld ook natuurlijk weer lekker drop gaan naar de evenementen en naar de voorstellingen die komend weekend en het volgend weekend allemaal te doen zijn. Weer zijn naar de Bokkeriers geweest. En gisteravond zijn we ook weer bij de Bokkeriers geweest. Ja, op Kasteel Terborg. Ja, want daar speelde de toneelvereniging van het Voetlicht de voorstelling De Kop in de Kelder. Ja. En we gaan lekker niks vertellen, want de kans nog dit weekend gaan kijken. Is er nog kaartjes in? Want dat hebben we niet gecheckt. Nee, dat hebben we niet gecheckt. Maar misschien doen ze wel verlengen. Ja, weer een succes verlengd, zo wie dat bij musicals ook heet. Ja, Soldaat van Oranje hebben ze al 50 keer verlengd. Ja. Dus, maar in ieder geval, daar kent ze natuurlijk naartoe. En er is zoveel te doen weer. Want in Ospel is het Volgaasweekend. En dat is een beetje de zwarte cross van het zuiden. Hè? Mm-hmm. Dus in Ospel, kijk eens even op de website of op de Facebookpagina van hun. Dat is het volledige programma van dat lekkere pratschweekend daar in Ospel. Mm-hmm. Dan kent ze ook nog Stinkpop. Ah. Ja, ik weet niet of het stinkt, maar in ieder geval 13 juni is in Maasbree. Is dan natuurlijk weer een poppodium en dat noemen ze dan Stinkpop. Dus daar kunnen ze naartoe gaan. En dat is ook natuurlijk het bikken, het te eten. Hè. Dus altijd gezellig. Dan kent ze dit weekend ook nog El Mundo Fantasia in Mondoverde in Landgraaf. En wat is dat dan? Carnaval. Nee, dat is geen... Oh, dat deze ze echt te kort. Het is Fantasia. Dus dat wil zeggen
cosplay, hè? Dat zijn een beetje die animatiepuppetjes uit Japan. Maar ook die favoriete helden van die tekenfilms of van andere dingetjes. Hè? Wie Fred Flintstone met Wilma. En zo. Mensen lopen in die kleding, maar ook van Star Wars, dus er van alles. Elfjes, kaboutertjes, zo gaat allemaal. Fantasy World. Oh. Maar heel leuk om naartoe te gaan. Zeker ook met de kleintjes. Ik zag de kens via Social Deal ze daar al voor een leuk prijsje een entry-ticket kregen. Maar bij dat ticket, weet je wat er ook bij hoort? Onbeperkt eten. Oh. En voor de kleintjes natuurlijk pannenkoekjes en zo. Dus kan je blijven bikken daar. Maar eigenlijk gaat het erom dat ze daar lekker kunnen genieten in de entourage van de wereldtuinen van Mondoverde. Van die mooie fantasiefiguren. En dan kan ze natuurlijk ook zo'n foto's schieten. Ja, zeker. Dus voor hobbyfotografen is dat natuurlijk ook een fantastisch moment om ze te schieten. Gans weekend is het, dus zaterdag en zondag in de kasteelte, of in de tuinen van Mondoverde in Landgraaf. En dan hebben ze ook nog, en dat is even het weer over de puil in Lommel. Dat is het Beeldig Lommelweekend. Oh. Ook levende standbeelden en acts en van alles hè. In Lommel. Dus hopen op goed weer, hè, want het is allemaal boete. Maar dat gaat er wel komen. En natuurlijk is het WK begonnen. Ja, gezellig. En dan gaan de schermen omleeg. Hè. Dan werden de beamers aangezet en dan projectie. En dan komt iedereen weer bijeen. Volledig in het oranje. En daar hebben ze een bijk daar goed op ingespeeld. Want daar kent ze namelijk bij het plein van het gemeentehuis. Dat is een WK-fanplein. Is gratis toegankelijk. De komt daar lekker in die oranje outfit genieten van de wedstrijden van het Nederlands elftal. En dat is dus komend weekend. En volgend weekend, dan spelen die, hè. Mm-hmm. Chic, hè. Mooi georganiseerd. Als ze nog doorgaan, of moeten die dan die weekenden voetballen? Ja, deze weekend moeten die spelen. Ah. Dus dan zijn ze dan nog in. Ah. We gaan voor het positieve, hè. Dan hebben ze ook door de wijk, zelfs 17 juni, dan kunnen ze prachtig zingen in die eigen dialect. En waar doen ze dat? In Kessel. Om 8 uur kunnen ze daar bij het zalencomplex MFO kunnen ze samen zingen. Aha. In die eigen streektaal. Maar ik moet even terug naar zondag 14 juni. Wat is daar nog? Dan is een Simpelveld. Ja. Stoomvrijmarkt. En dat is 150 kramen van kerk tot station. Oh. En ja, dat is lekker. Dat is in de buurt van het miljoenenlijntje, toch? Ja, dat is er ook. Want En daarvoor werd dat natuurlijk stoomvrijdagen. Ja. Ah, kijk eens aan. Ja, leuk. En, ja, marathon zijn er sowieso. Genoeg. Shuttersfeesten zijn er genoeg. Allemaal weer begonnen. Dus hoes niet in de boot te blijven, maar trek de lekkere boot, zeggen we dan. 17 juni ook gezegd, dan gaan we het dialect zingen in Kessel en dan komen we bij het weekend van de 20ste. En de 20ste is in Sittard het Limburgs toneel. Heel verrassend, want ze trekken namelijk de stad in. Op 4 locaties kan je gaan kijken op 20 juni naar het wagenspel de Schwinsweierkal. En de Schwinsweier, dat is dat groot veld toch? Hè? Bij de hartenboeren in de buurt. Ja. En die gaan daar dus op locatie bij Zefkemol en zo in het centrum. Hè? Daar zetten die de boel op de kop, hè? Met een kar. Denk ik. Wagenspel. Kon ik vanuit, hè? In ieder geval, moest gewoon kijken gewoon. 20 juni, stad Sittard. Dan Anjelierstraat, straatmarkt. Dat is een heerle. Dat is een leuke markt waar ze natuurlijk gewoon naartoe kent. Daar hebben ze cultuurnacht in Remung, die begint daar. En 20 juni is in Bezel op het plein is een beachparty. En daar is van alles te doen, want daar hebben ze kiosken op geboet. Dus daar is ook muziek en van alles te doen. Gang naar Bezel, daar is het ook tijd. Natuurlijk, 20 en 21 juni, dan kent ze wel lekker terug in de Flower Power Hippie tijd. En waar kan ze dat niet anders beleven dan in Steen? Ah,
Ja, is er weer hippies? Hippies! En dat is geweldig. Dat is echt retro caravantjes, dat is retro uitjes. Daar komt leuke muziek voorbij, daar hebben ze foodtrucks. Dat is een spektakel op zich. Voor de kleintjes is er van alles georganiseerd. En er is natuurlijk een mooie stoet van oude oldtimer uitjes, allemaal in verlichting. Daar gaan ze s'avonds nog een kijken, daar gaan de lampjes aan daar. Prachtig en heel leuk en gezellig op het hippie terrein daar bij het voetbalterrein van de Ster in Steen. Natuurlijk Pinkpop, ook volgend weekend, voor de liefhebbers. Maar Pinkpop brengt natuurlijk ook van alles met zich met wat eromheen gebeurt. Hè. Dus Ja. gewoon een zo'n schnauze wat er allemaal te doen is. Leuk kijken. Ja, en dan natuurlijk wat ik zeg, er zijn natuurlijk shuttersfeesten en van alles en nog gaat te doen. Dus hangt er lekker op uit. Een voorloper kan ik wel al zeggen, want daar moest je zich natuurlijk eventjes goed op voorbereiden. Er zijn spectaculaire evenementen in aantocht. De Havendagen in Maasbracht, dat is het weekend van 26 tot 28 juni. Daar gaan ze de langste frikadel maken. Oh. Zo. De langste frikadel. Ja, ik ben benieuwd of dat gaat lukken. Want dat komt natuurlijk in het Guinness recordboek. Hè. En dan hebben ze de Voerendaalse jaarmarkt en de opening 26 juni van Spectaculo in Geleen. Straattheater. Ja, jongens. Ons provincie broes weer van de energie, hè. Maar ik ga eerst morgen naar Bochels. Ga je naar Boges? Ja, naar de zeepkisteries. Oh, geweldig. Een zeepkisteries. Dat heb ik ook een ervaring met. Ja, dat is niet zo goed, hè? Nee. Ik ging ram over de kop, hè. Sinds de tijd ben ik aan het podcasten. En uit, je gaat door elkaar Oh, ik ga stoppen kalden. Ja, ik ben nooit met de ogen geworden. Een zeepkisteries. Ja, leuk, hè? Ja, dat is chic, man. Dat is chic. Echt, zelfs een kistje boeren en een professorenstuurtje. En dan hop van die helling af en een volle gas. Ja, leuk, man. Leuk. Echt leuke dingen weer te doen in ons eigen Limburg. Heerlijk, toch? Heb ze ook nog een liedje? Ik ga natuurlijk muziek draaien, want denk eraan. Als ik de lotto win, hè. Ja. Als ik de lotto win, dan is het tijd, hè. Dan komen ze. Speel mee in de lotto, al jaren aan een stuk. Nog immer is de grote slag die mich nog niet gelukt. Oh, is dat toch een zwaar woord, dan sprong ik uit mijn vel. Dan zou ik het verwinnen, dan trok ik aan de bel. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Oh, alle wachten aan, ik haal wat ik betaal. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Is dat de laatste druppel veel komt weer er tegenaan. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Oh, alle wachten aan, ik haal wat ik betaal. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Is dat de laatste druppel veel komt weer er tegenaan. Het blijft mij fascineren, het leert mij niet met rust. Ik heb er weer, ik heb er vijf, ik heb ze alle zes. Kan koosje profiteren van deze rieke baas. En zo het beer niet struinen, nog vlotter als de Maas. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Oh, alle wachten aan, ik haal wat ik betaal. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Is dat de laatste druppel veel komt weer er tegenaan. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Oh, alle wachten aan, ik haal wat ik betaal. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Is dat de laatste druppel veel komt weer er tegenaan. Het zal wel niet gebeuren, dat hunkt in wie je zegt. En word ik van de rijkdom misschien wat knettergek. Maar mogen mens niet ruimen, daar is toch niks met mis. Want nu wat is het leven, als niks te druimen is. Hela, hola, riet maar aan de kraan. Oh, alle wachten aan, ik haal wat ik betaal. Hela, hola, riet
maar aan de kraan. Best op de laatste druppel vult, komt weer er tegenaan. La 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 la. Hela hola, liet maar aan de kraan. Best op de laatste druppel vult, komt weer er tegenaan. Best op de laatste druppel vult, komt weer er tegenaan. Alweer, hey. Had ik was een brief van de belastingouwer, hey. Wat een type, man. Kunnen die niet eerder dit jaar wat sturen, man? Ik word helemaal gek van die belastingouwer. En waar zit ik dan? In Heerlen. In Heerlen zit ik, ouwer. Daar hebben ze het grote kantoor van de Belastingdienst, ouwer. Ja, dat klopt. Maar dat is het oudste belastingkantoor van Nederland. Ja. En ja, dat is ook het grootste van Nederland tot voor kort. Want die zijn verroest natuurlijk nog een kwartier. Mm-hmm. Maar ja, Heerlen, ja, ik moet zeggen, ik ga er tegenwoordig wel eens af en toe her. Maar het verrast me toch immer. Zeker op gebied van cultuur. Sowieso moesten ze een rondje door Heerlen lopen van de prachtige muurschilderingen wat ze daar hebben gemaakt. Klopt. De graffiti, dat is echt heel, heel mooi. Natuurlijk hebben ze in de zomer een heel mooi festival, hè, met diverse optredens, wat immer groots wordt geopend. Hè. Cultura Nova. Ja, dus dat is sowieso al. Het heeft natuurlijk ook een rijk mijnwerkersverleden. Dat merken ze daar ook nog immer. Voor de kindjes kennen ze nog Kinderstad Heerlen. Daar speelde vroeger Oskinger al. Ja. En dat is er nog immer. En dat is echt een heel leuk conceptje. En daar aan de andere kant van het spoor, daar ligt dat mijn museum van Heerlen. Ah, ja. Dat bij het CBS-terrein daar. Dat kent ze naar de mijnwerkers. Ja, leuk. En er is natuurlijk ook het Schunkpaleis, hè. Mm-hmm. Dat is dat glazige boel in de stad, in het centrum. Het glaspaleis, hè. Waar immer van alles is te doen, hè. En ja, dat is ook zeker de moeite waard om eens te bezoeken, hè. Een Romeins museum, een prachtig theater die altijd ook de grotere musicals naar zich toe halen, hè. Ja, er is een sterrenwacht. Er zijn natuurlijk reuzen. En sinds vorig jaar is er nog een nieuwe reus weer bij, hè. Daar is de toren, hè, in de stad, hè, wat ze zeker eens moest gaan bekijken. Dat is nog echt een stuk, ja, oud Heerlen. Achter het plein waar de cafés liggen, is dat eigenlijk direct. Ja, eigenlijk is Heerlen best wel bruisend eigenlijk, hè? Ja, dat klopt. En er zijn natuurlijk verschillende locaties. Ze hebben een heel leuk poppodium. Hebben ze in de Nieuwe Noord, in Heerlen. Dan inderdaad verschillende pleinen waar dan ook van alles te doen is. Hè. Bijvoorbeeld het Oud op Neu. Dat is dan bij de 11e van de 11e. Dan gaat het nieuwe carnavalseizoen ingeluid worden. Maar ook dat Winterland, dat hebben die ook. Dus eigenlijk Heerlen is best booming en het wordt nog immer beter. Want er is zelfs een coach ingevlogen om dat hele gebeuren nog bruisender te maken dan dat het al is. En ik vind ook voor de leeftijdsgroep het trekt ook jongeren aan, want ze hebben ook urban festivals en zo gaat het allemaal. Ja, dat dus van jong tot oud kent ze in Heerlen best geneten en het is een flinke stad, hè. Het is toch een, behoorlijk het inwoners. En weet ze ook dat just wie in Amsterdam is ook zo'n gebied met die 9 straatjes, hè. Okay. En in Heerlen hebben ze de 5 pleintjes. En het zijn allemaal hele leuke pleintjes. Het Wilhelminaplein, het Schelmenhofje, de Morenhoek, het Luciushof, dat is natuurlijk een van die reuzen. En het Betaplein. En ja, zoek ze maar eens op, de 5 pleintjes, Heerlen.
Als ze de foto's ziet, dan krijgt ze al zin om de stad te bezoeken. Ja, dat moet ze ook zeker doen en zeker niet laten, want dat is natuurlijk, het is toch booming. Oké, leuk, hartstikke leuk. En dan gaan we weer door naar een liedje. En dan moet ik even kijken. Ik mis een. Ik mis een liedje. Maar niet goed, ik ga het opzetten. Dat is toch geen liedje? Nee, ik mis geen liedje, maar ik heb hem net in mijn tekstbalk, in mijn autocue staan. Zal ik het eens even helpen? Ja, laat me eens even, want ik heb ook bijna vakantie, ja. De moest bonnen in de tas draaien. Dat hadden we afgesproken. Ik heb nog bonnen in de tas van gisteravond. Ja, oké. Nou, dan ga ik dat doen. Kom eens aan. Bonnen in de tas, cartouche. Ik word vanmorgen wakker, steekt mijn broekhemd in de was. En toen viel mich du Glück, zit niet nog bonnen uit de tas. Ik word jullie klaar wakker, stond ver op zak dat te staan. Maar bedacht mich toen, nu ken ik wel, vanavond nog eens gaan. Ik hou nog bonnen in de tas van gisteravond. Ik hou nog bonnen in de tas, die lagen bijna in de was. Hou ik dat nu maar geweten gisteravond, dan hou ik die bonnen in mijn box. Ik had het niet verjoekst, maar ik heb het niet geweten. En dan lagen die bonnen in mijn tas, bijna in de was. Dat hou ik niet, dan mijn leven lang verweten. Ik hou nog bonnen in de tas. Ik was al 50 euro kwijt, nog 1,5 uur. Dus ik haalde mich bij de bank nog 100 vleugjes goed de moe. De kastelein hou gerven, eerdere pils en een bon gehad. Want met die gaat het er vergene ook maar ene op belad. Ik hou nog bonnen in de tas van gisteravond. Ik hou nog bonnen in de tas, die lagen bijna in de was. Hou ik dat nu maar geweten gisteravond, dan hou ik die bonnen in mijn box. Ik had hem dit verjoekst, maar ik heb het niet geweten. En dan lagen die bonnen in mijn tas, bijna in de was. Dat hou ik niet, dan mijn leven lang verweten. Ik hou nog bonnen in de tas. Ik snapte niet wie gauw mijn laatste wonder doorging. Maar dan vond je dus juist nog 12 honger in de vooring. En nu vandaag, ja, nu snap ik wie dat komt. Want er zat er dus ook nog 20 dubbel in de zon. Ik hou nog bonnen in de tas van gisteravond. Ik hou nog bonnen in de tas, die lagen bijna in de was. Hou ik dat nu maar geweten gisteravond, dan hou ik die bonnen in mijn box. Ik had hem niet verjoekst, maar ik heb het niet geweten. En dan lagen die bonnen in mijn tas, bijna in de was. Dat hou ik niet, dan mijn leven lang verweten. Ik hou nog bonnen in de tas. Gisteren nog hoest toe in het vervolg, vul dan nummer op het let. Loester gaat naar onze les, heb ik nog bonnen in de tas, heb ik nog bonnen in de tas. En met die bonnen in de tas, daar zijn we aangekomen bij Limburg Lach. En Limburg Lach gaat deze keer natuurlijk ook over geld. En ik heb een buurtfragment gevonden van Roland Broers uit Bemelen. Bemelen, zei ik dat gaat? Ja, camping Mooi Bemelen. Ja, daar ging ze vroeger in. Hè. Camping Mooi Bemelen, bovenop dat berg daar. Ja. Prachtig uitzicht over Schenk City, hè. Schenk City, Maastricht. Hè. En, Gelukkig waren de boom toegegroeid dan in de zomer.
Oei! Ik bleef en ik zal in de maaskantje zijn. Ja, nee, grapje. Vriendjes bleven met de bestrichting. Oh. Ja, want de bokkeries was schoon. Ja, de bokkeries is wel prachtig door in het Geuselstadion. Maar inderdaad, aangekomen bij die buurt en dat gaat natuurlijk ook over geld. Tijd is geld van Roland Broers. De tijd vlug. Ja, tijd heb ik. Maar geld? Dat hou ik. Ja, je moet toch tijd hebben om geld te maken. Ik heb nog geen tijd om in de voet te kratsen. En geen geld om het te laten doen. Neem nu het ganse leven. Een grote loterie. Hier, het feit dat je ziet. Een grote loterie. Maar gaan eens tegenwoordig te waar holen. Gaan eens te waar holen. Dat is pas een hoop tijd kwijt. Ja, vooral ik. Ik sta dan een halve dag voor die kast te draaien. Dan zie ik tot Karel zitten. Ja, die van de spar. Dan weet die gaan hem hoe die kijken moet. Ja, die loont een beetje. Ja, let zorgen. Met afrekenen. Ik zeg, tot morgen. Morgen ben ik vrij, zegt ze. Ik zeg, dat weet ik. Heb ik haar direct op haar vriendendag een dikpik gestuurd. Sting me zo als een kleine picknick met de waar voor de deur. Ja, tijd is geld. Wat meeste geld was ik weer om er tijd aan te krijgen. Maar nu ga ik me toch het tijd vrij maken. Als ik tot tijd voor heb. Want ik moet van tijd tot tijd werken. En ik ga iedere dag met plezier naar mijn werk. Maar doordat maar zo verrekte slang iets te van hem kent. Wat let zorgen met werk, ja. Stinkt dan zo'n lange sneuzel. De potlaat is te ver. Die worden moeren tegenhouden. Kunt met de baas uit dat, de rent naar hem toe zetten. Wat verdient zich in de week? Ja, 500 euro zetten. Mijn baas loopt terug naar kantoor. Die pakt 1000 euro uit de laai. Die geeft er dan maar zet er nu opgestoten meter. De baas komt naar mij. Die zegt, wat is het eigenlijk voor werk hier? Ik zeg, die komt 2 pizza's brengen, die wordt op zijn zaten aan het wachten. De groeten. Geer luistert naar Drobhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap. Ja, leuke buurt van Roland de Broers. Tijd is geld. Ja, er zitten ook wel herkenbare dingen in natuurlijk. Hè. Dat is het leuke van zo'n buurt. En we gaan natuurlijk door met een liedje. Want direct achter die buurt aan gaan we volle gas weer. En wat zong dat ook alweer? Was begint helpen, hè? Ja, het geld kwijt of gaat. Yo, we gaan luisteren. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel centen als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Want met muziek ben ik altijd zo rijk. Geld maakt niet gelukkig en het wordt zo niks gezag. Ik zou eens willen weten wie dat hij doet gedacht. Geld is niks toch makkelijk, het geeft ik heel veel keus. Maar
als ze dich niet happy maken, schelden was ze neus. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel cent als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Want met muziek ben ik altijd chatriek. Geluk is niet te kopen, ook al barsten van het geld. Als als doe het geren willen, of gebroekste grof geweld. Geld is niks toch makkelijk, het geeft dich heel veel keus. Maar als ze dich niet happy maken, schelden was ze neus. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel cent, als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Want met muziek ben ik altijd chatriek. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel cent als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Want met muziek ben ik altijd chatriek. Toen om de herkiks in die eigen buurstraat. De lui die daar gelukkig zijn, ze stoel met regelmaat. Geld is niks toch makkelijk, het geeft dich heel veel keus. Maar als ze dich niet happy maken, schelden was ze neus. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel cent, als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Want met muziek ben ik altijd chatriek. Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat moet ik met veel cent als ik niet tevreden ben? Liever arm dan rijk, als ik maar gelukkig ben. Wat met muziek ben ik altijd chatriek. Als dich vervolg wil quizzen met Diana, dan moet ze dich aanmelden van tevoren. Want de muziek werd bij dich, hè? Ja, en dan ja. moet ze mij niet gaan vragen wat voor nu gaan zingen. Nee. Want ik heb dich zo al uit de brein moeten halen. Dus nimmer quizzen met Diana zonder aanmelden. Ja, ik moet zeggen dat ik was vandaag ook helemaal niet voorbereid. Hè. Het was weer last minute werk. Hè. Je weet wie ik ben. Hè. Ik ben helemaal van de last minute. Hè. Maar het is goed gekomen toch? Ja, zeker. Alles komt goed. Ja, dat wordt natuurlijk weer een prachtig liedje. Hè. Ik ben even de moerkast ingedoken. En ik heb de stek gepakt. En ik heb wat erbij gehoord gepakt. Dus ik ga de vaan uitrollen. En als we de vaan uitrollen en de vaan in de vlaggenstek steken, dan gaan we het hebben over de tradities in Limburg bij de vaanhoed. Nou, en dan zult je hem nu wel halfstok hebben hangen. Oh. Als je tenminste belasting moet betalen. Maar het is even rustig, want we hebben natuurlijk de laatste tijd al heel veel benoemd over de vaanhoed. Dus ik wou het eens eigenlijk met u hebben, wanneer deed men eigenlijk de vaanhoed hangen? Ja, inderdaad. En weet je dat in Nederland mocht ze de ganse jaar eigenlijk de vlaghoed hangen. Want er zijn geen wettelijke regels voor. Dus als je zin hebt om die vlaghoed te hangen, hangen ze vooral boete. Dus het is niet strafbaar. We kennen wel een officieel vlaggenprotocol. En dan heb ze richtlijnen. De vlag hangt tussen zonsopgang en zonsondergang. Er is ook wel weer een maar. Heb je nu de vlag bij een lantaarnpaal, dan hoef ze niet in te pakken, want dan mag het. De vlag moet goed zichtbaar zijn. De gehezen vlag mag nooit en te nimmer de grond raken. En een vlag mag nooit het verkeer hinderen. En dan komen ze weer, hè, de ambtenaren. Als een feestdag is in het weekend, dan wordt dus op de overheidsgebouwen een dag later of vroeger gevlagd, omdat die vrij hebben. Ja, maar nee. Dat valt ik toch te schön van hoe het daar. Maar goed,
De officiële dag om te vlaggen zijn nog immer de verjaardag van Beatrix, 31 januari, dan hangt er een oranje wimpeltje aan. 27 april, als de koning jarig is, met oranje wimpeltje. 4 mei hangt er hoofdstok vanaf 6 uur 's avonds tot zonsondergang en dan mocht er geen wimpeltje aan. 5 mei, bevrijdingsdag, dan gaat de vlag gehesen werden tot in het tupje, maar ook weer zonder wimpel. 17 mei mocht ze ook vlaggen, want dan is koningin Maxima jarig. Weer met het wimpeltje. En de laatste zaterdag in juni, Veteranendag, ook in de top, maar weer zonder wimpel. En 15 augustus, onze vrijheid, want het wordt officieel het einde van de Tweede Wereldoorlog. En dan mocht er ook in de top, zonder wimpel. De Prinsjesdag, eigenlijk doen ze dat dan alleen in Den Haag, maar hier doen er ook genoeg met. En 7 december, onze toekomstige koningin is dan jarig. En 15 december is nog Koningsrijksdag. Ik heb er nog nooit van gehoord, maar bij deze 15 december mag ook de vaanhoed. En ik heb hier ook nog een vaan. Daar zit geen protocol bij, maar die hangen wel wel goed. Die heeft 3 kleuren. Rood, geel en groen. Juist. En die hangen op met de vaste lavend. En tegenwoordig zijn er natuurlijk ook veel gemeentes, dorpjes, die hun eigen vlag hebben bij hun eigen evenement. Ja, dus hebben ze een vlag van die eigen evenement. Of bij shuttersfeesten hangen ze ook, waarin ze in de route van de stoet hangen ze dan de vlag van een dorpje op. Ja, hartstikke leuk. En dan wil ik wel nog even vertellen wie dat moet met dat hoofdstok. Ja. Want du zou ze meteen in het midden hangen, maar zo werkt het niet. Hè? Oh, de stek erbij de zee. Nee, dan moet ze hem eerst hijsen. Oh ja. En dan laten zakken. Ja. En als ze hem weer naar binnen dijs, moest ze hem eerst gewoon Hijsen. omhoog. En dan hem leeg. En dan definitief omleeg halen. Oké. Dus, en bij een half stok is nooit een wimpeltje. Nee, oké. Dat is hier voor feesten. Nou, dan weet je weer van alles over Nou, de vlaggoed hangen, ja, hè? de vaanhoed. Dus ik moet zeggen, ik ben naar binnen houden, maar ik heb ze vandaag mocht dat eigenlijk niet. Hè. Ja, want het wordt Oh ja, geen straf op. mocht ze gaan zien of Mocht het ganse jaar vlaggen. Ja, dan wordt vervolgens als we ons podcast weer presenteren, hou ik de vaanhoed. Ja, nummer ik einde mee doet Friesland, hè? Van het skutje silo via het... Scootjes zielen. Oh, dat. Ja. Goed bezig. Gewoon lekker door met het volgende liedje. En dan, heb ik het over. Geen rooie. Dus dat wil zeggen? Caps. Geen geld, maar op het tasje. Nou, geen rooie. Even plat. Cassettedeks en videoapparatuur, zwanen te zin, al is het wel geduur. De nieuwste plaatsen en ruigleren jasjes, kan ze snel betalen met die blauw Giropesjes. Motorfietsen en Porsche turbos, in het echt nog zwangers op reclamefoto's. Wie een versterker en een nieuwe gitaar, dat is zo eigen winkels, waloeren er staat. Maar ik zit met één probleem. Wat voor een probleem? Een heel groot probleem. Luister. Je hebt geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Maar ik wil het allemaal zo graag hebben.
gaan stoppen. En ook met dat werk in een keer kappen. Dek op vakantie, zo'n 4 keer per jaar. En overal staat iedereen en alles voor dich klaar. Een eigen huisje, zo stil op de hei. Maar ook in Frankrijk voor oktober tot mei. Een eigen vliegtuig en een eigen jacht. Vervlingerd door de fiesta tot laat in de nacht. Maar ik zit met één probleem. Wat voor een probleem? Een heel groot probleem. Luister. Je hebt geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Maar ik wil het allemaal zo graag hebben. Nee, geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Maar ik wil het allemaal zo graag hebben. Maar ik zit met één probleem. Wat voor een probleem? Een heel groot probleem. Luister. Je hebt geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Maar ik wil het allemaal zo graag hebben. Nee, geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Maar ik wil het allemaal zo graag hebben. Nee, geen rooie op mijn rubben. Geen rooie op mijn rubben. Hoor de wind waait door de bomen. Wat is dat met de wind? Ja, dit jaar is veel wind en eigenlijk ook maar goed, want anders hebben we nog meer regen. Dus de wind drijft ook heel veel buikjes weg. Oké. En vandaag moet er wel nog even voorloten, moet het nog even een paar buikjes langs passeren. En vanaf morgen wordt het gaat minder de regenkans. En zondag een vrijwel droge dag. En dan gaan we langzaam in het begin volgende week de goede kant op. Oh. Want ik zie zo hier en daar 30ers. En dan krijg je echt wat ik zie tot ongeveer aan het einde van de maand. Redelijk stabiel zomerweer. Ongeveer allemaal tussen de 24 en de 28 graden. Oh, dus met vaderdag kent de pet aan. Ik denk het wel, dus ik kan spuffen. Ik geef op dit moment aan mij, jongens. Dus 2 weken van tevoren, hè, dus... Ik heb nog veel veranderen. Maar ik geef op dit moment voor vaderdag 33 graden. Ja, want dat wil zeggen, de pet aan, de barbecue, Ja, dat kan zo ook op de stoep leggen, het vlees, want het wordt vanzelf gaar. de motorkap, eikebak. Zo even, dus het, ja, dat was wel een plontje of zo. Hè. Ja, voor mij hoeft het niet. Nee, dus, soms is het te warm. Maar ja, we moeten dus voorbereiden dat dat allemaal gaat veranderen. Hè. Hogere temperaturen en zo wat allemaal. De hoos nemen naar Spanje, kan ze gewoon hier blijven. Nee, want die van Spanje komen in de zomer hier, omdat het te warm is. Moet niet gekker weer. Ja, dat is de vooruitzichten. Want we hebben het over het weerbericht. Die zijn wel, ja, het is wel inderdaad warm, maar... Dat is meer dan het dubbele van deze week. Hè. Ja, want gisteravond was het toch... Het is deze week 15, 16 graden geweest. Dus als ze over de 30 gaat, over 2 weken, dan is het meer dan het dubbele. Ja, ik vind het niet normaal. Niet meer normaal. Nee, niet meer normaal. Niet meer normaal. Maar goed, het is wat het is, hè. We moeten gaan afsluiten. We hebben het alweer erop zitten. Nog 1 liedje. Maar,
We gaan binnenkort op zomerreces, toch? Ja, we gaan dan nog 1 keer in de maand en dan gaat het immer. De eerste wordt er dan gelanceerd. Ja. En ook een beetje aangepast. Hè? Ja. En laat ik verrassen. Ja, we gaan nog wel verrassen, want ja, de zomer komt eraan en dan willen we natuurlijk ook een beetje de reboot zelf. En dan gaan we de podcast gewoon 1 keer in de maand doen. En dan kunt je ook lekker luisteren. Ja, en dan zijn we in november weer normaal terug. Normaal. Ja, we pakken ook in 1 keer de herfstvakantie met. Ja. We verlengen het maar. Ja. Nou goed. Dus, huiverig verrast. Dan luistert je was De volgende keer weer. naar onze nieuwe podcast. Hoi hoi. Het laatste liedje is van de opgeschoren troubadours en dat is Kiele. Want ja, er moet er toch de mooie doet komen, hè. En anders wordt het Kiele. Hoi! Over werk wordt mee betaald en sigaretten werden duurder. Over 15 jaar is elke fucking starter huurder. De werk sticht kapot, maar zelfs langer of in de break blijven. Aan het eind van de maand speelt ze break-even trots. Ik heb geld op ziek kunnen zetten. Nu hoef ik even nimmer op de kleintjes te letten. Ik ben de mens van de belasting. Ik heb voor dit een kleine financiële verrassing. De hebt ze wel gehad, synergie in ons dossier. Trek mijn truc weer in de krak, noem maar de portemonnee. Truc betalen, mocht ze in 2 jaar doen. Gefeliciteerd, nu is die lei weer schoon. Ik draag mijn steenkepie aan deze maatschappij. Een lege batterie, maar wel het geldje op zien. Ik draag mijn steenkepie aan deze maatschappij. Een lege batterie, maar wel het geldje op zien. Verblieven maar betalen wie je stelt de bielen. Honger aan de streep wordt het kielen. Duurzame brandstoffen, geen fossielen. 103 je kent niet in de file. Verblieven maar betalen wie je stelt de bielen. Honger aan de streep wordt het kielen. Duurzame brandstoffen, geen fossielen. 103 je kent niet in de file. Ik ben ziek, maar bang voor eigen risico. Ik moet zelfs bijleggen op de fysio. De gouden tippak een verzekering die alles dekt. Maar van die mondelikse kosten werk fucking gek. En heb ze dan die leven lang om die gedragen. Heb ze best kans alles weer kwijt te raken. 67 en ik ga met pensioen. Kijk ik een rode rotcel met die goeie fatsoen. Ik draag mijn steenkepie aan deze maatschappij. Een lege batterie, maar wel het geldje op zien. Ik draag mijn steenkepie aan deze maatschappij. Een lege batterie, maar wel het geldje op zien. Verblieven maar betalen wie je stelt de bielen. Honger aan de streep wordt het kielen. Duurzame brandstoffen, geen fossielen. 103 je kent niet in de file. Verblieven maar betalen wie je stelt de bielen. Honger aan de streep wordt het kielen. Duurzame brandstoffen, geen fossielen. 103 je kent niet in de file.